Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister-president Ruggenaat en staatssecretaris Raymond Knops hebben vandaag een politiek akkoord gesloten. Daarmee is Curaçao voor de komende jaren verzekerd van financiële steun van Nederland en wordt er een uitgebreid programma van hervormingen en ontwikkelingen doorgevoerd. Ruggenaat en Knops kwamen gistermiddag aan vanuit Nederland en volgens de overheid van Curaçao is er afgelopen weekend uitgebreid gesproken om tot een zo goed mogelijk akkoord voor Curaçao te komen. Het Nederlandse kabinet heeft besloten met een negatief reisadvies te komen tijdens de kerstvakantie voor vakanties naar het buitenland. Dat meldt het Algemeen Dagblad vandaag. Het Outbreak Management Team, dat is de belangrijkste adviseur van de Nederlandse regering tijdens de coronacrisis, adviseerde dit en het kabinet heeft dit advies opgevolgd. Dat betekent dat vakantiereizen in die periode worden afgeraden. Het advies heeft voor Curaçao dramatische gevolgen. Zo kondigde Hans Slier, voorzitter van Chata, vorige week al aan. Veel hotels en restaurants op het eiland draaien momenteel op hun laatste reserves. Als de belangrijke Nederlandse toerismemarkt wegvalt, zullen veel hotels en restaurants op Curaçao failliet gaan, zo vreest Slier. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Extra meldt vandaag dat SBTNO, een van de adviserende organen van de regering, gewaarschuwd heeft dat er de afgelopen tijd verschillende twijfelachtige benoemingen zijn gedaan. Daarbij gaat het vooral om plaatsvervangende directeuren binnen het overheidsapparaat. Dit gebeurt te vaak zonder duidelijke openheid, zo zegt SBTNO. De Extra schrijft er vandaag over en geeft aan dat SBTNO hier nader onderzoek naar wil gaan doen. De vakbonden die het politiepersoneel op Curaçao vertegenwoordigen, hebben dit weekend een video op social media geplaatst. Daarin roepen ze alle leden op om vanmiddag om 6 uur een virtuele vergadering via Zoom bij te wonen. In die vergadering willen de vakbonden uitleggen waarom minister van Justitie Quincy Gregori op dit moment beslissingen aan het nemen is waartoe hij niet bevoegd is. De vakbonden zijn boos op de minister. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De gevolgen van de coronacrisis zijn ook op de BES-eilanden te voelen. Verschillende mensen hebben daar hun baan verloren. De Extra meldt vandaag dat de mensen die niet langer dan 5 jaar onafgebroken op een van de BES-eilanden wonen en hun baan kwijt zijn, terug moeten naar hun land van herkomst. Als het land van herkomst de grenzen gesloten heeft, kunnen mensen zich aanmelden voor onderstand op Bonaire, Saba of Sint-Eustatius. Reddingsorganisatie Citro zal vanmiddag om 6 uur bij de rotonde Robert Willems de Jan W. de naamgever van de rotonde herdenken. Op 2 november 2010 had Curaçao flink te lijden onder zware regenval van tropische storm Thomas.
Citro hielp die dag mensen die door de hevige regenval in de problemen waren gekomen. Robert Willems hielp ook mee, maar kwam tijdens een reddingsactie zelf te overlijden. Tijdens een avondvullende show is gisteren Milange Curie verkozen tot koningin van het Curaçaose voetbal. Curie vertegenwoordigt het team van Scherpenheuvel. Ze bond de strijd aan met 7 andere kandidaten. Uiteindelijk kwam zij als winnares naar voren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.